nog? Kun je me nog horen? De tijd dringt. Verdrink je je in de tijd? Stort je je in de tijd? Verstop je je niet in de tijd? Of kort je de tijd door er de tijd voor te nemen? Speel je nog verstoppertje met jezelf? Leef je nog wel? Neem je er de tijd voor je vrienden te vinden? Wantrouwde tijd waarin je je licht op moet steken in het donker van een steriel denken. Wantrouwde tijd waarin je je een met bedrog belegde boterham moet gaan verdienen. Waarin je thuis komt met een loonzak vol verleden tijd. Waarin je leven een bijna nutteloze ziekte is. Maar waar je kunt leren. Leren dat je nog leeft. Dat je nog ademt. Dat je nog spelen kunt. Spelen. Met je handen over de snaren strijken van je gitaar. Dat je nog woorden zeggen kunt, zwanger van betekenissen. Waar je tekens geven kunt. Waar je liefde kent, bent, geeft, ontvangt. Dat je ook nog een geslacht hebt en ogen en oren. Een beduimeld boek om in te lezen en een kop om mee te denken. Maar niet een kop om mee tegen vele, vele muren te lopen. Niet om ermee van het kastje naar de muur gestuurd te worden. Geen kop om mee op foto's te staan die alleen maar moeten bewijzen dat je er daadwerkelijk bent. Zoek andere communicatiemiddelen die bewijzen moeten dat je wat te zeggen hebt. Andere wegen waarin je beeld en je bedoeling getuigen. Waar je mens zijn, mens zijn, mens zijn, mens zijn, mens zijn. Leef je nog? Kun je nog zien? Kun je nog horen? Kun je nog ervaren? Kijk dan mee, hoor en luister dan nog mee. Ervaar dan mee. Kun je nog leven? Leef dan mee. Ben je daar nog? Word je daar nog geboren? Elke seconde weer opnieuw. Elk lichtjaar weer van voren af aan. Elke beweging weer een begin en een einde van een mensenleeftijd. Van een mensenleeftijdgenoot. Van een mensenleeftijddeelgenoot. Van een mensenleeftijddeelgenootschap aan een gebeuren. Aan een geboorte, aan een geboortenis. Aan een happening, je eigen wereld. Waar je vrij kunt denken wat je wilt. Waar je vrij kunt zeggen wat je wilt. Waar je vrij kunt handelen zoals het jou goed kunt. Waar je kunt doen en laten wat je wilt. Waarin je vrij bent om te weten wat je nodig acht. Zo maak je van elke ademtocht een happening. Van elke boer een trekker geile heilsoldaat. Van elke dichter een denker en van elke denker een dichter voor de eeuwigheid. Van elke mens een god in het diepst van zijn gedachten en een zucht van de ziedende zee. Daarom spreek met je eigen stem, spreek niet met de stem van je opvoeders die te oud geworden zijn. Met hun schamele buik aan beweegredenen, met hun logboek voor het leven vol drogredenen. Met hun liefde vol likmerreed en hun god vol onzedelijke geheimen. Met hun oren vol oorlog, hun ogen vol ontzetting. Hun lichamen vol burenruzie. Hun handen vol haat en nijd en onverdraagzaamheid. Hun ledematen te langzaam om het nog te leren. Hun huid hokkend in flets vol kletspraat. Want je moet het zelf nu weten. Je moet het zelf nu doen. Want je bent het zelf. Je bent er met je eigen ik nu bij betrokken. Je bent er zo groot als je bent zelf bij. Elke dag van je leven zul je leren. Elke seconde scherp gegrift. Op het gevoelige papier van je ervaringen. Elke ontmoeting een krankzinnige orgie van communicatie. Change.
A bonus to the pleasure of walking. They will show you the way to be green. Swallowing themselves in a war of atomic sky. You see and they regard their show. This is each and all in one, between zero and infinity, and all there is, completed and united, that is connected and interconnected, related and interrelated, concerned, engaged, reborn and resurrected. Oh, please allow the poet his writing, his tentative and isolated striving, his fireworks within, his desperate wars and clean rebellion. For no,
A poet stole life from the gods and brought fire. The poet is the match you light for a fire. Fire in the form of brain waves. Fire in the form of energy waves. Waves taking the form of yourself, your many selves, within the name we use to light with. This is man, natural state within. Part of a universal orgasm called creation and created for the sake of creation. That is birth in liberation, that is birth in seeing, that is birth in knowing. For I do not see, I'm seeing. For I do not feel, I'm feeling. For I do not know, I'm knowing. I have written this poem for all of you. I dedicate it to all of you. I call you, be aware. Listen to awareness telling you there is no plague, there is no cholera, there is no smallpox, since dancing and consequently theater have not started to exist yet. Start the dancing now. Start the theater now. Life is theater, everybody is theater, I am theater, you are theater, we are all actors, we are all participants. Let no one play his own game, let all surrender. Surrender to now, surrender to the here and now of all in one. You are the one, you are the one, you are the one this is all about. Nog? Leef ik nu? Leef jij nog? Woorden verliezen alle betekenissen die je er maar aan geven kunt. Worden opengeboren, opengelegde stukken taal. Dat is toch een communicatiemiddel? Opengeboren brokken gesprek, afgebroken vleugels tederheid. Langzaam brokkelt je wereld af. Langzaam ga je hem weer opbouwen. Langzaam ga je je eerste bewegingen weer maken. Langzaam ga je je handen weer open en dicht doen. Langzaam ga je weer kijken. Je ogen lopen vol wereld, vol werkelijkheid, vol waarheid, vol gewaarwordingen, vol nieuwe ware wording. Woorden, langzaam, geen letter zich, gaan letters zich weer formeren. Langzaam laten woorden zich weer formuleren. Zinnen zich weer begrijpen, gesprekken zich weer horen. Ogen, lippen, vol behaarde borsten. Ogen, monsters van Max Ernst. Ontbinding, ontboezemingen van kleuren. Door elke poerie kom je binnen. Door elke poerie kom ik in mezelf weer binden. Handen, geboren ter plaatse waar ter lichaam ze zich bevinden. Handen die gebeuren aan mijn lichaam. Alle handen ter wereld horen weer aan mijn lichaam. Jij bent er, ik ben er, we zijn er allemaal. We zijn er gewoon allemaal bij betrokken.
Waar kan een klein land groot in zijn? In een revolutionaire evolutie. In een liefdesrevolutie. Liever revolutie dan een gevestigde orde die niet bestaat en nooit zal bestaan. Er is niets dan een menselijke revolutie. In Nederland op zakformaat. Nederland zo groot als het heelal. Avantgardisten in astronomie. Avantgardisten in hersenonderzoek. Avantgardisten in de theologie. Avantgardisten in fundamenteel onderzoek van de materie. Gastheer van Descartes, Spinoza, Norbert Wiener. Open huis, vrede, vluchthaven, ketters en rebellen. Avantgardisten in poëzie. Avantgardisten in muziek. Avantgardisten in the art of living. Alles, creatief talent. Geef een leegloper een reden van bestaan en hij zal gelukkig niets kunnen doen. Waarin een laag land hoog kan zijn. Waarom we nooit zullen ophouden met zoeken. En kijken, kijken naar tijdgenoten, kijken naar dichters, kijken naar het politieke, levende theater. Op vrij en collectief improviseren, op muziek, op straat, op weg, van hogere hand, een uitgestrekte hand. Een hand, een hand, minder bankgebouwen, meer straatmuzikanten, minder geouwehoer over God, meer kerken open voor muziek. Minder werken, meer niets doen. De oorlog is dood, leven de vrede. Alleen oude mensen sterven. Jonge mensen zijn onsterfelijk. Minder zeuren, meer lachen en gieren. De straten van Peking inspiratie komen delen. Ik ben niet bang voor de jeugd die de straat optrekt. Ik ben niet bang voor de mens die zich manifesteert. Ik ben bang voor de mens die verkwijnt. Ik ben bang voor de mens die in apathie verdwijnt. Ik ben bang voor de mens die zijn tijd niet zal overleven. Omdat hij bang is. Bang voor alles. Niets. De dood of het leven. Ik ben bang dat het voor angst veel te laat is. Ik ben bang dat ik nooit meer iets of iemand zal vrezen. Omdat ik geboren ben en zal sterven. En wat helpt angst voor het een of voor het ander? Wat helpt ons de angst in een wereld die wij zelf moeten maken? Met 700 miljoen Chinezen moeten maken. Ik ben niet bang voor China. Ik ben niet bang voor China.